Het Iepen Fries kampioenschap zeilvoetbal in Frensje leveren juist er 2 verrassende winnaars op. Een verslag van Freek Wijma. De vrouwelijksfinale gaat tussen Fiat uit Driesem in het zwart en Nieuw-Roden. En Fiat is de titelverdediger, maar het gaat je wel heel curieus onderuit. Kiepster Anna Reitsma gleed het voort en Nieuw-Roden kan zomaar scoren. Het is de enige goal. Anna Reitsma verliest haar skoeg en ze verliest Fiat de Friese titel aan Nieuw-Roden. Bij de mooie Dr. Anders Vijfje uit Greens in het roos zien VVI uit Jiskenhuizen. De Greenzers, tweevoudig winnaar van dit Iepen FK, komen in de eerste helft op voorsprong. VVI waart op het laatste moment oproepen voor de finale dag door een aansissing en komt vlak voor tijd weer om. Appie Avinash maakt het gelijk. En het wordt nog mooier voor de sneeuwstwarreklosser. Want in de verlenging, met sudden death, beslist diezelfde Avinash de finale en giet de titel naar Jiskenhuizen.